Ja, ik ben lid van een panzerinfanteriebataljon van een groep, de Romeo groep in mijn geval. Het groepje is prima. Je werkt al lange tijd samen met die jongens. Je kent elkaar en daardoor kan je ook goed op elkaar inspelen. En dat is wel lekker. We zijn stuk voor stuk zijn we allemaal goed getraind. We weten wat we moeten doen en ja, je probeert gewoon niks aan het toeval over te laten. En gebeurt er een keer wel wat, dan handel je die situatie af waarvoor je bent getraind. En gaat later kijken van wat is hier fout gegaan? Is er wat fout gegaan? Hadden wij hier wat aan kunnen doen? En zo ja, wat doen we de volgende keer? Hier Romeo, u kunt een stelling nemen bij Romeo 1, vandaar kunnen die alle kanten op. Je gaat ergens naartoe met een bepaald doel. Je wil iemand spreken uit het dorp, je wil gewoon kijken wat die mensen doen om te leven. Misschien zoek je iemand die is aangegeven door iemand anders uit een ander dorp. Vader Nomade, de 2 tenten die we daar met agents zagen, die horen ook bij het dorp. Wij zijn een heel sociaal volkje. Wij komen hier binnen niet met je deur in te trappen en je huis te doorzoeken. Nee, we komen hier binnen met een praatje en een glimlach. And I would like with him to go to the village, to have a sit there, have a talk, drink some water. S ochtends is het gewoon lekker koel. En eigenlijk, zodra de zon over de heuvels is, dan begint de hitte te komen. Dus je krijgt al in eerste instantie, 's ochtends een klap. En dat gaat geleidelijk, dus dat valt nog mee. Maar op een gegeven moment dan is het dus gewoon in 45, 50 graden hier zo. En je loopt toch wel met zware uitrusting, een scherfvest, een opsvest, een wapen. Nou, in mijn geval vandaag een radio op mijn rug. Ja, dat telt allemaal mee. Dan ga je kijken naar het gebied hieromheen. Steppen, toendra. Die combinatie van factoren maakt het hier gewoon heel erg zwaar. Every night you fire some night lights, but they are coming in near our village, and every night we heard that and we are very afraid. That's very dangerous. Zou je even één genist hiertoe willen sturen? Die heb ik bij me sturen. Dat kan niet. Wat spannetje we waren, maar moest toch. Noem me net. 4,5. Tell them that we will take this with us, so they can examine it, and then we know exactly where it came from. Je ziet gewoon dat jij het goed hebt en deze mensen slecht. Je ziet ook, ik gaf laatst een kind een pen. En dan besef je eigenlijk dat je nog nooit iemand zo blij hebt zien kijken door middel van een pen waarvan jij er 100 hebt liggen. Do they know what it is? This moment? That a lot of people back in the Netherlands, when they heard that the soldiers were sent here, a lot of people, the normal locals, they all put up their stuff and gave it to us to bring to the children here. Even met de kist meelopen en even kopjes kijken en dan lopen we daar naartoe. Het is maar meer om te weten waar het werkt. Those people now want to collect the poppy. Oké. Als wij die poppy wegnemen, dan hebben ze niks meer. Ze zijn al begonnen bij TK met het vernietigen van de poppy. Wij vragen onszelf af of het slim is om dat nu al te doen. Hier zie je gewoon dat je meehelpt echt aan een stukje wederopbouw. Dat je die ene waterput die ergens wordt geslagen, dat je daar gewoon een heel dorp eigenlijk weer zoveel spirit mee kan geven. Want die mensen hebben er weer wat bij, terwijl ze eigenlijk al niks hebben. Ja, een goede zaak.